zijn hier bij onze Humboldt-pinguïns in Aquas of Friesland. We hebben de laatste weken en maanden natuurlijk spannende tijden gehad. Er zijn verschillende jonge dieren geboren, waaronder jonge Humboldt-pinguïns, Chinese kraanvogels, verschillende Parma-wallabies en ringstaartmakies. Nou hebben we hem de aanroende periode, hebben we hem een heel soort nieuwe jongen gekregen hier in het park. Ja. Is dat dan ook weer lekker? Is dat ook een soort van frisse start weer? Ja, zeker. De lente zit erin en al die jonge dieren erbij en dat maakt het werk ook een stuk leuker. Want je kan weer heel veel nieuwe dieren krijgen, heb je in je park. Alles groeit weer op en dan zie je dat doet het goed. En dat is heel belangrijk voor een dierentuin natuurlijk. Het is leuk voor de bezoekers om te kunnen zien natuurlijk, al het jonge leven in de dierentuin. Het is voor de dieren natuurlijk ook heel leuk en gewoon goed dat ze hun natuurlijke gedrag kunnen uitoefenen. Ja, en dat is voor de dierverzorgers natuurlijk de beste beloning die ze kunnen krijgen. Heeft zelfs ik een favoriet? Van de jonge dieren op dit moment toch wel de Humboldt-pinguïns, ja. Ja, ik denk dat de ringstaartmakies, die zijn wel het leukste hier. Ik werk veel met de primaten. En je ziet ook echt wel een karakter ontstaan bij de kleine dieren. De een is die durft wat meer dan de ander. En dat is toch wel heel leuk om daar dat karakter in te zien. Hoeveel naaie beesten heb je hem er eigenlijk bij kregen? Ik denk ongeveer 10 tot 15, als ik het zo snel moet schatten. En matte je dan ook nog bepaalde aanpassingen doen in het park? Nee, ja, de verblijven zijn eigenlijk allemaal zo gemaakt dat dat gewoon kan. Dus we vragen natuurlijk wel van de bezoekers om er wat rekening mee te houden en de dieren ook een rustig gunnen, zodat ze hun jongen goed groot kunnen brengen. En verwacht je hem de komende tijd nog meer jongen of is het nou eerst weer even gebeurd? Het is heel even gebeurd. We verwachten wel nog jonge zwarte zwanen. En that's it? En that's it, ja. Voor in de toekomst hoop ik heel graag nog van de varanenjongen te krijgen. Maar ja, dat zou schitterend zijn als we daar de eieren van kunnen vinden. En dat bent toch van die reptielachtige beesten? Ja, dat zijn, dat zijn grote reptielen. Dat zijn varanen en die zijn ongeveer 1,5 meter groot. Dus, ja, daar hoop ik echt eieren van te vinden. Dat zou ik prachtig vinden. Serveer je wel? Ja. Kom maar. Jongens. Hierheen. Nou daarheen. Mooi zo. Nou hierheen. Heel rustig. Om dat pion. Om dat pion zitten. Naar links sturen, hè? Juist. Nou naar rechts sturen. Kom maar. Achteruit. Beetje gas aan. Juist. Oh, juist. Denk aan, net in de stoep, net in de blom, hè? Wat ben je aan het doen? Een scootmobielrijden. Een parcours. En waarom is dat? Nou, die gaan we eens erop doen. Je steekt zo bij wat op. Krijgen ze hier zo'n parcours tussen die piontjes erop. Oefen je normaal nooit. Ho. Ah, oh ja. Je moet er wel even sturen, anders komt het niet goed. Nee. Even een stukje naar voren. Ja. Ja. Maar zo, nou leg je hangend uit die kar, hè? Bij hij de steun net naar beneden. Oh, dat ben ik niet. Dan ga je wat meer steun, dan val je direct naar de deur. Ja? Kom maar. Hoe gaat het? Ik loop wel goed. Tenminste, er is nog niks omgangen. Maar het is wel oefenen. Om alles onder de knibbel te krijgen. Het gaat net zomaar. Dan ga ik het idee, hè? Die traaiwiels beter de bocht omkomen dan de fjouwwiels. En hoe zit het met de banenspanning? Die is van mij, die moet oppompt worden. Maar jou kan wel verder rijden nou? Ja. En nog eens normaal is de setting. Dus daar kan je nog op punten dat je oors ontwikken. Kan je nog misschien ook nog dan hege brechtjes en zo. Ja, en als je stoppen moet, dan blijft hij altijd staan zo, hè? Niks aan de hand. Nee. Zo is het beter in het midden. Ja. Ja, gaat mooi. Prima. Wil er maar naartoe en dan als je alles loslaat, staat hij stil
En dan gaat hij ook niet achteruit. Nee. Prachtig. Zo is een heuvel heel goed te doen. Ja. Kom maar. Ken je al een beetje snel? Deze gaat 20 km per uur als het kan, ja. Ja, maar het is meer voor buiten de stad bedoeld. En in het centrum doe ik dat dus echt niet, nee. Dus net heb ik het gevoel een beetje of rijk op een brommer, ja. Ja, dan komen de oude tijd van vroeger wel weer een beetje naar boven. Gaat dat spatbordje er langs? Hier? Ja. Hij kijkt een beetje naar links toe, hoor. Ja, hij komt er zo tussen. Zo gaat hij goed. Ja, je doet weer mee. En anders beland je eigenlijk bij stukjes een beetje achter de geraniums en dat is niet de bedoeling. En die gaat mooi op loopsnelheid zo, hè? Je kan hem mooi bijhouden zo.